kan helpen. Zo wil ik het deuren. Kijk naar boven. Het zonnetje komt dadelijk. Het wordt weer schitterend weer. We zijn van blij dat we deze boetezitting kunnen organiseren voor u. Het zal in de loop van de dag nog wel gedrukker werden. Een paar huishoudelijke mededelingen. Achter het podiumwagen is een toiletunit. Aan de kant is een toiletunit. We willen erop attenderen dat alcohol onder de 18 jaar is niet toegestaan. Dus leef papa's en mama's, oma's en opa's, ooms en tantes, geef ook de keer van geen alcohol. We kunnen controle krijgen en dat betekent dan dat we misschien volgend jaar geen boetezitting kunnen organiseren. En dat willen we volgens mij allemaal mee. Er is een kleine wijziging in het programma. Eén wijziging is het. We hebben het geluk dat we de nummers 1 en 2 van gisteravond van het LVK vandaag hier op het podium hebben. Nummer 1 Rempetemp, nummer 2 van Lieshout en Arts. Maar Rempetemp, je snapt het al, die hebben natuurlijk feest gehad. Die hebben vandaag een receptie. Die stingen gepland volgens mij om 2:30. Dat halen ze niet. Dus we hebben Rempetemp nog 5 uur gezet, dus ze komen wel. En dat betekent dat Beppie zo vriendelijk is geweest om 2:30 te komen. Dus ze komen allemaal. Daar zijn we al hier erg blij om. We hebben weer een topprogramma, denk ik. En dan geef ik Ger het woord aan onze presentator van vandaag. Tjui! Dankjewel Hans. Leef aan in Averburen. Leuk dat je weer hier zit. We gaan vandaag weer een heel groot feest ervoor gaan maken. Ik ga mijn best doen. Ik hoop dat Ger ook je best doet. Wie de bonen aan de tap en wie de vriendkar. Dan wil ik Ger nog even een paar dingen zelf zeggen. Ik sta hier in een pak gemaakt door Marion Hoop. Dat gaat vandaag ook weer verkocht worden. De hoed, het pak, alles wat ik aan heb gaat verkocht worden. Alleen mijn onderbox niet. Dus de rest wordt gewoon verkocht vandaag. Oh, ik hoor hier al zo'n onderbox, nee, wordt het niet verkocht. Dan wil ik Ger ook nog even immers naar voren roepen. Of in ieder geval een groep naar voren roepen. En dat is de jeugdhandbalvereniging van SVM. Want daar is de opbrengst van de nood van vorig jaar gaat daher. Dus als even naar boven kunt komen, dan wil we hier de cheque uitreiken van de opbrengst van de nood van vorig jaar. Dames en heren, mogen een groot applaus voor de jeugdhandbalclub SVM. Leefhaven in Haverburen. We gaan nu de cheque even uitreiken aan de jeugdhandbalvereniging SVM. De opbrengst van de nood was vorig jaar €333. En dat wil voor hier schenken aan deze supervereniging. Ja, mag ik dat moment gebruiken, Hans, Tjeu en de rest van de oud-prinsen en zeker degene die de hoed vorig jaar gekocht heeft. Ik weet niet, maar ik weet ook niet of dat geheim is. Namens trainers, bestuur, alle leden van de handbalvereniging Münsterklein hartelijk dank. Het geld gaat volledig naar de jeugd, naar de kinderen. En we zorgen dat ze er vast pas van gaan krijgen. Vast samen. Dankjewel.